sterk gepolariseerde tijd zijn er toch momenten en situaties die je niet ziet aankomen. Een jongen uit Nieuw-Zeeland kwam de moskee binnen met een bos bloemen om zijn steun en medeleven te betuigen. Ik kom uit Nieuw-Zeeland en ik heb een paar bloemen gekocht voor de mensen daar. Ja. En ik weet niet wat ik kan doen, maar ik moet iets doen voor de mensen daar. En dat is het. Iedereen, omhels deze broeder. Kom man, kom omhelzen man. Dit is onze broeder man. Ja, heel slechte dag. Nou, deze prachtige mens naast mij de moskee is binnengekomen om ons een bosje bloemen te geven en om zijn medeleven te bewijzen. Heeft het wat verzacht in mijn hart. En hoe prachtig ik dit vind, zeg maar, van zijn gebaar, zie je eigenlijk dat wij mensen niet uit elkaar zijn. Wij mensen zijn eigenlijk één. Want dit zie je maar weer, een prachtige jongen die hier studeert uit Nieuw-Zeeland en die ons dit prachtige gebaar heeft gegeven om ons een bosje bloemen te komen brengen. Dit heeft niet alleen wat met mij gedaan, maar dit heeft wat met ons allemaal gedaan. En dat ook meneer de agent ons ook eventjes kon vragen hoe het gaat. Dat zijn prachtige dingen dat wij als mensen één zijn. Felix, super bedankt. Ik waardeer het enorm. En mogen Allah subhanahu wa ta'ala de nabestaanden bijstaan in Nieuw-Zeeland. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala Jannat al-Firdaus schenken aan degenen die vanochtend zijn overleden. En mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons verbinden als mensen. Ja, begon te huilen. U begon te huilen? Ja, ik vond het vreselijk. En nu is het voor ons gewoon, oké, nu is het gewoon onze beurt om bloemen uit te delen. En te zeggen gewoon, we houden van jullie. Ja. Heel erg. Waarom? Ja. En toen besloot u om een bos bloemen te brengen naar de moskee? Ja, met mijn zoon samen. Heel mooi gebaar. Dank u wel. Ik vraag Allah subhanahu wa ta'ala om het leed te verzachten van de nabestaanden en de gewonden die zijn gevallen. Ik vraag Allah subhanahu wa ta'ala het hoogste paradijs voor de martelaren die vandaag zijn overleden in de moskee. En mogen Allah subhanahu wa ta'ala veel sabr en geduld schenken aan hun families. Amin.